Yep. Dus dit is Heeg, het podium van Crescendo. Ja, hier heb ik een groot gedeelte van mijn jeugd doorgebracht. En, Was dat leuk? Ja, dat was hartstikke leuk bij dat, ja. Nog steeds trouwens, hè? Dat is fijn om te horen. Dat het nog steeds mooi is in Heeg. Ja, zeker. Ziet er zeker mooi uit. Wat doe je hier? Hey, jongen. Hey. Zo, wij zijn hier gewoon voor namens Omroep Friesland video's aan het opnemen over het podium van Crescendo Heeg. Ja, want Crescendo bestaat 104 wier en ja, daar moet even wat moois van maken worden, hè? Zeker. Oh, ik kan daar misschien wel even wat over het verlien vertellen samen met je oren eerder Leo van der Goort. Nou, dat is wel even een goed idee, Rapper. Daar kennen we wat mooi, hè? Ja, daar hebben wij nog wel tijd voor. Ja, super. Dan moeten we even naar Talma staan. Nou, we zal eerst hier even een filmpje maken en dan komen we haast die kant op. Helemaal goed. Oké, omme. Dat gaan we doen. Hoi. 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 Nou, super. Ja, nou, zo wordt de agenda mooi gevuld. Ja, prachtig. Een bestelling wel in. Doe mij maar even een spel, want dat vindt Leni altijd hartstikke leuk. Ja. Ah, goeie. Mogen we jullie onderbreken? Goedemiddag. Jawel. We zijn hier namens Crescendo. We willen graag weten hoe wordt Crescendo ontvangen in het dorp? Ben je bekend met Crescendo? Zeker, ja. Wie is er in Heeg nou niet bekend met Crescendo? Iedereen. Wat voor projecten heb je zelf van Crescendo meegemaakt? Nou, Crescendo kijken we van alles in Heeg. Overal waar maar muziek is. Vroeger maar de optocht, maar de intocht van Sinterklaas. Maar vooral de concerten die ze houden in het Warpshuis. Alles wat maar droegen worden met mijn muziek, daar is Crescendo al, nou dat is langer niet, hier maar 104 hier, is ze daar al mee wandelen. Dat is echt de basis van de kern van het Warp. En wat doe jij zelf in Heeg? Nou, ik heb 1 keer dirigeren mochten, maar dat wie in het kader van Maestro is wel. Dat wie net heel goed oud ging, maar dat doen ze bijvoorbeeld ik. Echt zo'n serie Maestro concerten, dat vind ik heel leuk. Mensen uit Heeg die eventjes... Ik kan me net voorstellen, een dorp zonder een korps. En muziek verbindt. Dat is heel belangrijk. En het korps, dat is geweldig vind ik, want het is wat een eenheid. En ik ga naar alle concerten en eerst Christmoon, gaat het korps, komen oorlijk waar die leden. Ben ze om jou samen, ben ze hier al in Heeg. Gaan ze overal door de straten met zieken binnen. En maalkoor komen we om jou achten in Talma staat. En daar hebben we alle gangen nog op en down. Daar wordt spelen en zang. Dat is geweldig. Ja, wij zijn ik zeker bekend met Crescendo. Ik sta als squallen hier aan de opstekker en wij krijgen ik te maken met Crescendo. We hebben muziekmix, hebben wij hier op vrijdagmiddag uit Squallenwaai en dat is onder leiding van Jan Hipma. En daar komen de band in contact met muziek en op allerhande manieren komen ze dus met muziek in aanraking. Maar daarbij levert die dus, Crescendo levert dus de instrumenten bij de band dus op leren te spelen. Dus bijvoorbeeld de bugel of de trombone en op die manier ben de band dus met muziek in aanraking. Dan heb ik in groep 6 hebben muziek in de klas. En daar binnen de groep is in 12 verdeeld en naarmate dit squal hier krijgen ze onderwijs op het gebied van de bugel en ik van de trombone. En nou ja, dan is ik bij Crescendo is in beeld om dus de muziekinstrumenten te leveren. En zo probeer ik bij de band dus warm te maken voor de muziek. En zo is dus ik het contact met Crescendo line en we hopen dat ze dus in de toekomst ooit dus bij Crescendo komen te spelen. Voor de volgende 100 jaar. Waar weet? Waar weet? Ja, zeg ze maar. Mooie ontmoetingsplek zo'n bakkerij, maar is er een plek waar de jeugd nog hun charme in de strijd kan gooien? Nou, dat ken je sowieso wel in Heeg, onder andere de Oudwal. Ja, dat was vroeger ik al een hotspot. En
Ja, dat is wel een onderdeel van het... Old Wall? Ja, dat is bar dancing. Ah. En dat is van het oude dorp. Oude dorp? Is dat niet een nummer? Ja, het is van Jan Tekstra ook, een oud Hegemer. Die, ja, onze keer hebben er wel even een luisteren. Vind ik een goed idee.